Ja, dames en heren, welkom bij een nieuwe aflevering van Venray in Bedrijf. En ook dit keer zitten we weer in zaal 7. En vandaag ontvang ik toch wel weer een hele kleine bijzondere uitzending. De winnaars van de ondernemersprijzen die begin januari werden uitgereikt. En hier aan tafel zitten bij mij Twan en Janneke Jenniskes van het gelijknamige kalkoenenbedrijf, Jenniskes van Soest. En namens autobedrijf De Mulder zitten hier Wim en Lisa. Geef ze een warm applaus. Ja, 3 januari. Dat lijkt alweer een hele tijd geleden. Neem ons eens even mee terug. Hoe was dat? Ja, dat was een fantastische ervaring. Ik had het niet willen missen. Ja. Ik vond het echt heel bijzonder. Ja, want even voor de kijkers thuis die het misschien gemist hebben. Dit is Twan van het kalkoenenbedrijf. En jullie zijn er vandoor gegaan met? Ja, de Rabobank Publieksprijs gewonnen. Ja. Met Janneke, hè? Zeker. Ja. Hey, en waarom hebben jullie die gewonnen? Waar lag dat aan? Dat moet je aan het publiek vragen natuurlijk. Ja, ik denk dat wij een hele leuke presentatie hadden. We hadden nagebootst dat we in een kalkoenenstal zaten. En dat ik mijn verhaal tussen de kalkoenen vertelde. Ja. En Janneke nam dat heel mooi over met haar verhaal. Ja. Janneke die nam het over als een soort marktkoopvrouw. Die heel goed reclame kon maken op die markt voor de kalkoen. Want de slanke Bourgondier. Voor de mensen die dat gemist hebben, wat is de slanke Bourgondier? De slanke Bourgondier is, dat doen wij als kalkoenenbedrijf aan de huisverkoop. Dan verkopen we onze eigen kalkoenen, onze eigen Nederlandse kalkoenen met alle Nederlandse kalkoenhouders, verkopen we weer aan huis. Ja, en je hebt ook verteld dat als je zou willen, zou je de hele week allerlei kalkoenproducten kunnen eten. Elke dag iets anders. Want het is een groot misverstand blijkbaar. Nog heel veel mensen denken dat kalkoen alleen maar geschikt is voor tijdens de kerst. Maar dat is niet zo, hè? Nee, dat is zeker niet zo. Want wat is er allemaal op kalkoengebied te krijgen? We hebben shawarma, we hebben worst, we hebben gehakt, we hebben dijenvlees, we hebben borstvlees, we hebben filetjes, schnitzels, gemarineerd, gekruid. Ja, wat heb je niet? Eigenlijk alles. Eigenlijk heb je alles, ja. Ja goed, en met die hele mooie presentatie en alles wat jullie de mensen hebben laten zien, gingen jullie er vandoor met die Rabobank Publieksprijs. En naast jullie zitten Wim en Lisa van autobedrijf De Mulder. Jullie gingen er vandoor met de Loek Nelissen prijs. Hoe was dat voor jullie? Zag je hem aankomen, Wim, of niet? Nee, ik zag hem helemaal niet aankomen. Nee, dat had ik nooit gedacht natuurlijk. Je gaat erin, helemaal blanco. En je doet je best daarvoor. En ik vond eigenlijk alle bedrijven wel goed aan elkaar gewaagd. Maar ik had zeker niet gedacht dat wij ermee tussenuit zijn gaan. Ja. Maar ik denk ons verhaal bij het onderwerp vitaal ondernemerschap. Ja, achteraf denk ik van inderdaad. Ja. Dat paste wel. Ja. Ja, goed, dan heb je de burgemeester die dat dan ook heel mooi opbouwt. Hè, voordat uiteindelijk die winnaar bekendgemaakt wordt. Ja. 3 tot 4 keer, dan zet hij aan en dan denkt iedere ondernemer nog, zou ik het zijn? En dan uiteindelijk dan... Ja, je denkt, dan wordt het die. Nee, dan wordt het die. En begon hij weer opnieuw. Dus ja. Ja, maar uiteindelijk waren jullie het. Ja. Wat heeft dat met jullie gedaan als bedrijf? Maar jullie zijn ook een familiebedrijf. Wat voor impact heeft dat dan? Ja, dat is natuurlijk wel heel mooi als je dat met elkaar als familie zo kunt doen, zeg maar. En dat je dan zo'n prijs mee in huis neemt, dat is natuurlijk niet iets wat je van tevoren verwacht. Je hoopt er natuurlijk op, want je doet mee in een wedstrijd. Maar je verwacht het gewoon niet. Dus dat is natuurlijk wel leuk. We zeiden ook in het jurytraject, de vergaderingen vinden thuis plaats aan de keukentafel. En dan verwacht je niet dat je in de Schouwburg zo'n prijs mee naar huis neemt. Maar dat gebeurde dus wel. En hoe ziet zo'n dag erna er dan uit? Als je een Venrayse ondernemersprijs hebt gewonnen, dan is het gewoon weer lekker 's morgens vroeg op beginnen en dat was het dan? Ik was om 7 uur achter. Ik had verwacht dat Dizzy zou komen. Maar die waren er niet? Maar die waren er niet. Nee. Dus toen ben ik allemaal gewoon weer zelf begonnen met werken. Dus, maar wat gebeurt er dan op zo'n eerste dag? Want ik kan me niet voorstellen dat mensen dat gewoon voorbij laten. De eerste 2 uren kun je nog gewoon werken. En dan begint de telefoon en dan komt die en dan komt die. En mensen waar je gewoon niet van verwacht. Dan komen binnenlopen. En, wat voor mensen zijn dat dan? Wie had je niet verwacht en kwam toch? Nee, maar ook bedrijven waar je mee te maken hebt. Jan Alleman heeft het dan in 1 keer gezien. En in 1 keer sta je in de picture. En er komen bloemen en er komen taarten. Dus het huis verandert in een bloemenzee. Ja. De koelkast is te klein. Ja.
Is er ook kalkoenenvlaag trouwens, of niet? dat nog niet. Ideetje. Maar hoe zag die dag daarna bij jullie eruit? Jij ook om 7 uur eruit of nog vroeger? De kalkoenen wachten niet, dus ik was natuurlijk toch gewoon in de kalkoenenstal. Dus eerst werken en daarna inderdaad, dan komen de bloemen binnen en een bezoek. En dat was heel leuk. Ja. Nou goed, dat was 3 januari. Hè? Dat is eigenlijk de afsluiting van een heel traject. Even voor de mensen thuis die dat traject wellicht niet zo goed kennen. Wanneer begint zo'n traject voor de genomineerden? Kunnen jullie daar eens wat over vertellen? En hoe je dat hebt ervaren? Ja, het begint natuurlijk met als je gevraagd wordt. Dat was al heel speciaal. Dat ze al aan je denken dat je geschikt bent voor met de Venrayse ondernemersprijzen mee te doen. En wanneer word je zo ongeveer gevraagd? Ja, wij waren met IJslands Kermis gevraagd. Dus we waren al vroeg gevraagd. Ja. Natuurlijk weet iedereen in Venray wanneer de IJslands Kermis is, behalve ik. Dat is in juli, zijn wij al gevraagd. Dus dat is al redelijk op tijd. Dus je had je goed kunnen voorbereiden. Maar dan gaan jullie zo'n traject in. Wat moet je dan allemaal doen in zo'n traject? Is dat veel werk? Nou, het begint eigenlijk met een ondernemersscript schrijven. Dus eigenlijk het hele gebeuren wat je gedaan hebt vanaf het begin. Daar begin je bedrijfsdocumentatie. Dat heeft mijn vrouw eigenlijk geschreven. En jij zit nou hier. Ja, en ik zit hier. Ja, dat heeft ze perfect gedaan. Ja, ze zit wel daarachter. Ja, ze zit erachter. Dus, nee, en dan kijk je daarop terug. En dan denk je, dat hebben we ook al gedaan. En dat hebben we al gedaan. En dat. En dan wordt dat toch een heel... Een heel boekwerk. Een heel boekwerk. Ja. En van daaruit gaat dat naar de jury. En dan krijg je de jurydag. Ja. Dus dan word je eigenlijk door de jury beoordeeld. Ja. Want even, dus je moet alle ondernemers die meedoen, jullie waren met nog een aantal andere ondernemers genomineerd. Iedereen moet zo'n verslag maken. Dat moet natuurlijk voldoen aan een aantal punten. Ja. Dus dat is één ding waarop beoordeeld wordt. Veel werk, maar levert dat dan ook weer iets op als je daar zo intensief mee bezig bent? Je gaat kritisch naar je eigen bedrijf kijken. Je gaat zelf kritisch naar je eigen bedrijf kijken als je daar rapport aan het schrijven bent. Maar ook als je jury er komt, die stellen je natuurlijk kritische vragen. Waar je, dan ga je eens nadenken van misschien kunnen we er toch wel mee. Okay, want ik hoor jou ook zeggen, want dan komt de jury. Hoe ziet dat eruit dan? Nou, dat gaat best strak. Je hebt 1 uur en een kwartier om je eigen te presenteren. Je moet een rondleiding geven op je eigen bedrijf. Dat hebben we ook een aantal dagen van tevoren. Ja, daar heb ik iets van gehoord. Want jullie hebben je op een hele bijzondere manier voorbereid erop. Dat heb ik ergens opgevangen. Zelf een jury in het leven geroepen. Ja. Een aantal mensen uitgenodigd. En we hebben op de zondag ervoor hebben we exact hetgene gedaan wat we zouden gaan doen. Precies hetzelfde op de jurydag. En daar kwam meteen al uit van dat we te lang waren. Ja. Het verhaal duurde te lang, dus we moesten het links-rechts inkorten. Want echt 1 uur en een kwartier is ook echt 1 uur en een kwartier. Ja. In één keer gaat er dus ergens een compressor lopen. Dus je moet zorgen dat die compressor ook uitstaat. Er staat een deur open, die staat te klapperen. En zulke dingen hebben we eigenlijk op die oefendag hebben we dat allemaal ondervonden. Ja. En dan konden we op die vrijdag daarna, toen de jury kwam, konden we dat mooi... Toen hadden jullie dat allemaal geregeld. Deurtje dicht, compressor, de stekker eruit. Stekker eruit. Ja, precies. Ja, allemaal perfect. Een stuk ingekort. Ja. En, ik zie Janneke kijken. Dat hadden we misschien ook moeten doen. Ja, dit is wel een heel... Zijn jullie altijd zo perfectionistisch in de dingen die je doet? Of, we proberen wel alles natuurlijk goed te doen. Dus... Ja, maar dat kwam eigenlijk, ik weet niet wie zijn idee dat was op een bepaald moment. En we hebben best wel ook in de familie een paar kritische mensen. Ja. En die hebben we gewoon uitgenodigd. Ja, is dat de Mulder eigen? Ja, dat... Nee, dat weet ik, dat weet ik niet. Nee, er zijn er wel bij die kritisch zijn. Ja, maar goed. Wij hadden het ook al voorbereid, maar je merkt wel op de jurydag, ze komen met vragen. Dus ik heb mijn verhaal helemaal niet af kunnen maken. Sowieso niet. Terwijl ik eigenlijk dat gewoon goed voorbereid Je kunt je niet voorbereiden op de vragen die de jury gaat stellen. Dus dat is altijd, je kunt wel je eigen verhaal inkorten. Maar als hun meer vragen stellen, andere vragen stellen, dan... Ja. Moet je toch rekening houden met de tijd, want die tikt door. Dus... Stel je voor dat er ondernemers naar dit programma kijken die volgend jaar genomineerd worden. Die kunnen in ieder geval dit stukje meenemen en daar in de voorbereiding iets mee doen. Vond ik leuk om te horen, want ik had deze nog niet eerder gehoord. Dus, dat was gewoon super mooi. Om dat ook te doen, ook voor eigen familie, om dat gewoon te presenteren. Ja. Dus, maar dat is dan het jurydeel, hè? Dat uitgebreide rapport schrijven, het jurybezoek en uiteindelijk
oordeelt die jury over wie er dan met die Loek Nelissen prijs vandoor gaat. Maar dan heb je daarnaast ook nog het traject van de Rabobank Publieksprijs. Want wat houdt dat dan in? Wat moet je dan doen? Even voor de mensen die niet weten hoe dat in elkaar zit. Ja, ik weet het wel, maar niet iedereen weet dat. Hè? Net als die kermis, weet niet iedereen het van. Hoe gaat het dan? Ja, ik vond de juryrapport vond niet zo spannend. Of vertel je over je eigen bedrijf aan je eigen keukentafel. Ja. Maar dan moest je daar 4 minuten op dat podium staan. Daar heb ik toch wel eventjes wat zweetdruppeltjes voor gelaten om dat te gaan doen. Maar ja, Stress. Een beetje stress gehad. We hebben goed voorbereid. En toen vond ik mooi, dan zie je ook wel even anderen leert. Ik stond achter het podium, stond ik een beetje te ijsberen van, ik was zenuwachtig. En toen zeiden de vorige winnaars, geniet er gewoon van. En dan komt het wel goed. En ik dacht, ja, eigenlijk is dat ook zo. Je moet er gewoon van genieten. En toen viel heel veel van me af. En toen ging ik er staan. En toen ging het eigenlijk gelukkig heel goed. En dat hadden er al heel veel tegen mij gezegd. Maar ik dacht van, ja, makkelijk praten. Maar ik moet daar gewoon volle schouder. Maar toch fijn dat die oud-winnaars dat dan ook zei. Ja, en dat knop om bij mij. Ja. Nou ja, goed, dat heeft dat opgeleverd. Mooi. Hoe was dat bij jullie, zeg maar, de presentatie voorbereiden? Was dat veel werk, moeilijk werk? Dat was best wel veel werk. Maar toen we eenmaal het idee hadden... En het idee van de film, zeg maar, en wat we ermee wouden uitbeelden. Toen was het vooral leuk om te maken. We hebben een hele zondag hebben we gefilmd. Ja. Voor 1,5 minuut of 2 minuten film te maken. Zo gaat dat. Ja. Maar dat was heel leuk. Ja. Met een man of 15. Ja goed, en dat filmpje is volgens mij ook terug te zien wel ergens op social media. Ja. Ik zag zelfs op het circuit in IJsselstein. Met hoeveel bussen en auto's zijn jullie uitgerukt? Net zoveel mensen als op de thuis hadden. Ik denk een auto of 20, denk ik. Huppakee, rijden. Ja, goed zo. Nou ja, goed. En 3 januari dan komt dat allemaal samen en wordt alles bekendgemaakt. Jullie zijn nu die winnaars. Als je dan terugkijkt ook naar dat thema. Het was dit jaar vitaal ondernemerschap. Was dit ook het meest ideale thema voor jullie? Ik denk het wel. Ik denk het wel, anders word je er niet voor gevraagd. Dus wij zijn wel een bedrijf wat graag in beweging is. Wat kansen opzoekt. En, hoe zeg je dat weer eens? Wat we laten zeggen? We zien uitdagingen in kansen en kansen in uitdagingen. Ja. Oh ja, daar kun je een tegeltje van maken. Ja. En jullie hadden trouwens nog zo'n mooie. Hoe zat de rolverdeling bij jullie thuis? Ook? Dat was ook een hele mooie uitspraak. Die wil ik de mensen toch niet onthouden. Dat was? Ik ben de baas onder de golfplaten. En Janneke is de baas onder de dakpannen. Ja, helemaal goed. Ja, mooi. Hey, en dat vitaal ondernemen, jij zei dat net al, ja, je vindt het ook echt bij jullie onderneming passen. Kun je nog 1 keer uitleggen waarom dan? Ja, ik ben gestart als tuinder met paprikateelt. En dat heb ik 15 jaar gedaan. Ook met veel plezier gedaan. Maar ik kwam er wel achter na 15 jaar dat ik eigenlijk nog niet zo heel veel verdiend had. Wel alles betaald wat we geleend hadden, maar nog niet zoveel verdiend. Ja. En op dat moment kwam ik plat te liggen dus met een hernia. En dan ga je nadenken. Alle plannen waren klaar om gigantisch uit te breien. Wat ook moest als schaalvergroting in de tuinbouw. En toen dacht ik steeds meer van, moet ik dat eigenlijk wel doen? En toen kwam eigenlijk het idee, omdat we een busje nodig hadden voor een personeelsfeest, om een paar busjes te kopen en de plannen die we hadden om een jaartje op het schap te leggen. En ze liggen er nou na 20 jaar liggen ze er nog. Ja. En dat ene busje werd een paar busjes en dat is inmiddels een heel wagenpark. Dat zijn er nou 60. Dat zijn er 60. Ja. En wat zijn de plannen richting de toekomst? Zeker dit handhaven. Diversiteit misschien wat verder uitbreiden nog. En we zien het wel. Ik weet niet, plannen hebben we genoeg. En gelukkig komen de kinderen erbij. Ja. En als die erbij komen, dan moet het bedrijf natuurlijk ook vooruit. Ja, want jullie zitten, jij met je vrouw zit in het bedrijf met de 3 kinderen. Lisa, jij zit er parttime in nog, toch? Ja, ik werk gewoon 20 uur in de zorg. Ja. Dus, en daarnaast doe ik eigenlijk thuis nog gewoon... En hoe lang kun je dat nog volhouden voordat je zeg maar fulltime erin stapt? Of is dat niet de bedoeling? Dat zien we wel. Dat zien we wel. Ik zie wel hoe het allemaal loopt. En zolang het groeit en er taken bij komen, dan kijken we wat we kunnen pakken. Ja. En elke keer komt er wel weer wat bij. Ja. Dus we zien het wel. Nou, we hebben van allerlei plannen. Dus, al die mensen die over de Deurnersweg richting IJsselstein rijden, die kunnen af en toe eens naar links of naar rechts kijken. Ligt eraan voor welk kant je komt. Ja. Hoe het bij jullie gaat. Hoe zit het bij jullie? Wat zijn jullie plannen? Hebben jullie nog dingetjes die op stapel staan die je gaat aanpakken het komend jaar?
Ja, we gaan nu binnenkort beginnen met het zonnepanelenproject gaan we doen. Maar ons bedrijf is de laatste jaren redelijk fors gegroeid. Dus bij ons is het vooral nu puntjes op die gaan zetten de komende jaren. Ja. En even, want die zonnepanelen, je kon volgens mij heel IJsselstein van stroom gaan voorzien, toch? Dat klopt. We gaan een 9000 zonnepanelen leggen. Dat zijn er heel wat. Ja. Jij wou ook nog wat aanvullen, Janneke, begreep ik dat? Ja, nou voor de toekomst willen we natuurlijk dat mensen meer kalkoen gaan eten. Ja, Hoppakee. want dan moesten ze waar ook alweer naartoe? Kalkoen vaker doen, in ieder geval. Ja, de slanke Bourgondier was het Precies. toch? Ja, precies. Nou, ik vond het hartstikke gezellig om met jullie eventjes terug te blikken naar dat hele traject na 3 januari. Jullie stralen nog steeds. Jullie mogen dat het hele jaar blijven doen, want jullie zijn de winnaars van 2019. Dat is wel fijn dat ze dat aan het begin van het jaar doen. Ja, dat is Dat is fijn. wel hè? gek. Dus daar kunnen jullie gewoon het hele jaar nog van genieten. En jullie krijgen nu nog een daverend applaus. Dank jullie wel allemaal.